Femke Kok weet nog net of ze volgende week meedocht aan het NK Sprint. De reetriedster is wel weer op de wei waarom, nadat ze Twan Lien besmet rekken met een vermoeidheidsvirus. Daardoor kwamen ze dit seizoen nog net in actie. Het NK Sprint van na weeken liek het nog correct wat te betier te komen voor Kok, al had ze daar nog geen definitieve streek zet. Als het kriestiert is, ja, dan weet de sportliefhebber dat het echt weer tiert is voor het WK darten. Danny Noppert won nou eindelijk eens een keer op het WK Shenlitten dat er bij de beste darters van de wereld jet. Onnota had er last van een soort van WK-vlok, want hij kwam nog nooit verder als de derde ronde. Noppert, zijn eerste tegenstander op dit WK, is de Engelsman Ryan Joyce. Die stiert 20 plakken leger als Noppert op de wereldranglijst, dus dat moet kennen, Soenie Sisse. Bernd Klaverboer had wat jeder winterstop als zijn ploeggenoten. De keeper van sportclub Heerenveen is voor 2 wedstrijden geschorst door de rode kaart die te krijgen in de bekerwedstrijd in ASWH. Klaverboer zal dat duel niet weer vergeten, want het wie echt nog eens zijn debuut voor Heerenveen. Het keeperstalent kegelen in de tweede helft een trochbrutsend tegenstander onderuit. Ik wil toch dat ik iets aan de letterkant weer, dus ik hield een beetje in. Hij kwam voor in, dus dat weer heel ongelukkig. Klaverboer is voor 2 wedstrijden geschorst, dus hij is er sneun net bij als Heerenveen het opneemt in Almere City. Cambuur speelt het laatste duel van dit jaar in Jong AZ. Manje, jij stond daar alles over in de sportcast. De gast is dan Cambuur-trainer Henk de Jong. Ontzag via deze Omroep Friesland Sportflits. Graag ont de volgende flits.